SCCM is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. Thank God it's Friday. Je rekken en je strekken. Wacht, horen. Wanneer Friday. De 13 en daarna nee. Dan tak na hiep. Wakti. Volgens u start a decologie. Mi abi versteer a heersernang bevolking. Nang a eerste burger van Kondre. Die ja man tap man die hele meneer voor de tweede keer. Zo. Kom, zingen. Anders krijg je geen pakket. Zo. Weet is na a decoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Master in EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. Wel dan, lid van a persvoorlichter voor OW Bentak Tierboys Commitjukba. Dat je Sabrina Tagna Raoul Swedo in de hoedanigheid van persvoorlichter bemelde unu dat het begin van het startschijn gegeven zal worden. Die Adal Yang project zij startelijke laatste wang zo. Wel lees tekening en valvo. In a boom biggie, ambitieus, grootste mijlpaalproject ooit zijn we al begin start-up. Na 335 miljoen US dollar. Trump me bedoel ook weer naar project die. En er zal voor 110 kilometer worden geasfalteerd. En voor Biggie Broekie ook komen te wanen. Wat hem geberekend. Daarin is vervat. Taki a verbreding en a asfaltering voor a Kennedy Highway. Tego met Meursweg. Dus no a verzakking van zak maar lekker door. Links of rechts van passie. Je geberekend zou het dat ook zo. Ook toe. De vervat. Verbreding en uitbreiding voor Abroiki Dapena van Hogerhuisstraat. Je leest dat tekening toch? Oh, plus. In een periode zijn we bezig in construction, under construction voor Abroiki Dape. Dat we een noodoplossing moest komen te wanen. Want we zijn een ongefileerde file gooi takino ship heeft tangso. Gooi no shizo. Lees dat tekening en volvo. Wel, let na Fabi Dape. Dat geprojecteerd dat er een tijdelijke opvangbrug daar zal komen. Voor poer akkoef kavisatie. Zou mogelijk kan ontstaan in a verkeer door de werkzaamheden. Worden uitgevoerd daarbij in Adalian 4 project zijn start-up en in gebreken tak walo broeiadores commodores. Want per vergissing de man vergiet helemaal dat helemaal voor de tweede keer ben de ziek elke dag is kortjakjes zit met de in de week maar op hiep hoe dag niet zo. Maar dan de man bij zijn uitnodiging toch die hele meneer voor de tweede keer waarvan de uitnodiging bim go rechtstreeks go met de halve meneer voor de eerste keer. Zomaar me bedoelt toch, Ashwin, Startwin, Beta Adin. Maar dat per ongeluk is volgens mij eigenlijk een hele meneer. Vriend een helikopter, voetek pooshoogte en China is het wakti. Maar wagerlijkie, Beta Ashwin, kotas geen aan sharp ernstig zo. Atek sweetie jammer no, zo. Maar per vergissing, de verkeerde president benodigt uit. In plaats van een waarnemend wang, de man bij zijn kara echt hoor. Maar Isabita ga happy birthday no de. Hey, waga, uno Mario. Tapadek. Devaluatie. Naar zeggen voor meneer Martin Schalkwijk. Naar Anthony Karam. Dat de man met kwam analyse en check luku precies sang naar de stand van zaken. Dat pena adek en des makon China Eastern. Tak door a devaluatie. Dus deva stond heeft iemand er gejab dat kon Valentino devaluatie. Dat de lonen, ik kan tak bijna de gehalveerd. Toch zo. Im gebereken. Tak de san zei bij man bij vorig jaar met je heel salaris. Nu koop je het met 2 maal je salaris bijna toch niet. Dus je waren met een spang tot de rand. Fully loaded zak uit de supermarkt komt. Nu is het bijna half tot een kwart gevuld. Ik kan lola zakken bij jongen. Je geberekend zou je taxibedrijf jongen zo. Aan de hand voor alvast voor de honden gewikkeld. Dat ik bedoel.
aan de hand van de ontwikkelingen dat hij. Dat professor, meester Martin Schalkwijk geeft aan dat je kiest brain drain. En dat is maar de spoel weg, dat de maar brain drain en flush out. Nee. Mensen met hersenen vertrekken. Dus kon mangego en de minder kon wang etang. Dus je gebruiken zei, dus vandaar dat ik kon zo. Gekoef, kafiseert, je leest dat tekening en volvoer. Maar aan de hand van onderzoek zijn verricht. Dan meneer Martin Schalkwijk geeft aan dat het kan niet anders omdat de landen daar de leitervloed toemzie en hij schrikt zich een aap. De amaluku a realisatiepercentage voor bepaalde ministerie. Wat hoeft de nou door die 10% jongens? Je brief jongens. Zo. Maar heel belangrijk. If de maar want dat de honden moest worden anders gewikkeld. Taki de maar moest go doen morgen onderzoek voor den kan Sabrina en actie deskundige. Arkibong minotak deskundige. Wanneer dat nou een heertra begrip, maar ik denk toch, leg wel eens aan je eventjes, sana a deskundige, na deskundige. Deskundig, dan taki, je hebt kunde van iets isabi shani i deskundig ter zake. Maar deskundig, je komt uit de kunde van des. Je gebruikt des nou maar sabi kwikiko. Je leest dat tekening en volvoer. Dus meneer Martin Schalkwijk geeft aan dat ik morgen onderzoek moest doen in plaats van het taxibedrijf full tank. Zo nonsense. Tapadek. En het begon allemaal met meneer Arthur Sout Amsoy. Ik bedoel, Chintoit. Nee. Hij was parlementariër voor NPS. Altijd me vergeten maar snel. Maar zie, ja, abe reemtje bromelijk crisis vooral. Zuiver Arthur Chen Atsoy. Ja, zo heette die man. Wanneer het begon met hem toch. Ik vergeet dat hoor bijna bano. Het begon met hem. Op zijn klein scootertje als crazy frog. Zo zuiver. Dan maar reed lange. Dan de stukken waar in die scooterbak. Nee, niet in die scooterbak. Maar reed ervoor. Hij reed ervoor. Dat mij bedoel. Gevolgd door een waardetransportauto. Zwaar gewapend. Dan gaan we toe stukken. Ze geeft aan dat we wel vroom frectitori. Ja, vroom frectitori bepsa. Dat ben een EBS. En nog de elite boef van Suriname. Nee. Na energiebedrijven Suriname. Want hij Sabrina. Dat in Atorati. Dan Willy Duiker. Bekon Duiker. Iedereen vroeg. Wie weet waar Willy Duiker duik. Wacht. Ik denk aan man bij Vaseline. Dat pa man bij duiken. Oké. Maar dan man bij Luciano. Maka die aman ben play. Gritjebi sabi toch. Singi lek wan foru iwan koi. Buntranga. Taki a hele man even de tweede keer. Sabrina saben taekwondo ja. Dan man bij Luciano inatori. Voorlopig maar isabi ane ewan bij Vaseline. Zo. Want het waren er vijf bari me kondre sabi. Ja, arki samen bedoel nog. Abe de 5 man in een spraakmakend zaak. Want vaak hoor je van er zijn maar twee hoor. Ja, hoor je. Of meneer Vasseurs hebben Fassie. Of meneer en Willy Duikers hebben Duiker Gwenacel. Maar in Atoris ook toe. Ja, dek. Welke dek? Niet die dek die van alle vrouwen geschrikt. Ik bedoel, dek van kanten. Me bedoel, Max Cheng Su Loi. Nanga Quincy Fernandez en ook toe Karina Tordisi. Dus ik gebruik Takasake Lolo. Maar in Ator dat de man kon erachter. Dat eigenlijk is er niet conform de regels en statuten gehandeld. Want in de decologie, hoe heb je broken gifika lezen tekening en verstaan precies. Zou het gebeuren? Want je hebt een directie, zuiver het naar de Maasai bedrijf, zuiver. En dan hebben we RVC. En een raad van criminelen, nee, een raad van commissarissen die er hoort toezicht op directievoering. Dus je leest dat tekening. Idee bij. Nou, even. De getuige Iwan Krolles sang bij de lid voor RVC en later prescom voor RVC verklaart dat hij te bepaalde besluiten etiki ten aanzien voor de aggregaat, ja de generator, de noodgenerator, ze hebben vang op in geval van nood, maar je hebt dat bepaalde biedt nood toe in de zo vaak dat bijna we kan de biedt het stroom, elektriciteit, nood, muskaat, laas volgens mij denkveld van valuit bakken. Ja, de mensen die volgen aan de ecologie. Hoe kan het ja of niet? Ook zo, je gebruikt zou je dat, Shana.
In a hoedanigheid. Lekwamang sabi de in a RVC, ja meneer Iwan Krolus me bedoel, dan mangi één kijk op zaken. Tak stel je voor, tak a aandeelhouder, ja de staat, bel a directeur of wamang dape in a RVC commissie, tak van wat zij gebeur, dat zou het heel raar zijn. Tak a directie, bo abi verwijs a aandeelhouder, ja stel tak a president bella directeur im doet disi, maar dat is a directeur de president, nee president minomang in bella RVC voorzien. Dan ben je morgen al op straat. Even lezen, tekeningen en volvoer. Maar duidelijk komen vast te staan. Dat in ator die zwaktina assemto die mevrouw Matura bij actie in Biggie of Kodere. Dat hoe zit het met die noodaggregaten. Of was mina semi die verstoren tak tierbos daar. Wel dat im geberiken. Dat naar zeggen voor meneer Iwan Krolus, dat is er daar niet gehandeld conform de regels vast aan bemusgo. Dat nasa de mij vertellen, taki de regels en statuten zijn niet nageleefd in een specifieke kwestie die ze decologisch bekeken. En na jaren wachten is het eigenlijk zover. Die mensen hebben heel lang gewacht. Zo, dat want taki tap aan ministerie. Bij een vrouw zat nero kanga voor een gearbox. Taki Asan City Center uiteindelijk, jongen. Die mensen hebben gewacht sinds 2006. Anderen in de periode 2006 tot 2010 in dienst genomen, maar nog steeds als losse kracht. Dan taki nou een papier aan het tekens hebben niet eens een duimstempel onder iets gezet. Jongen, je gebruiken aan onzekerheid. Is dat de smiley eigenlijk? Dus je kan elke dag aan het werk, maar je hebt geen vaste aanstelling. Dus je kan je niet eens aanstellen. Je leest aantekeningen en volvo. Maar eindelijk is dit ding nu gelukt. Dus ja, je begrijpt wat ik bedoel toch? Lik van mevrouw Christine Polak zonder R in die gearbox. En Takshana, taki eindelijk als een City Center. En een regering die deze regering zo onder leiding voor de hele meneer voor de tweede keer. En de halve meneer Beta Ashwin Adin wel wat zorgen. Dat alle onzekerheid moeten in afveld. Want wanneer je werk komt doen, dan je noemt dat digge. Je kan vrij naar de bank stappen, vrij naar pensioenfonds stappen. Alla sanfi kan taekwondo, stek, Bundesliga. Want nu heb je tijdelijke aanstelling. Dus je bent nu voorlopig tijdelijk aansteller. Nee, je bent aangesteld voor een onbepaalde voorlopige tijd. Maar dan zeggen voor mevrouw Christine Polak. Ja, die minister zonder Takshana. Taki eigenlijk in berekenen boemsana een verschil tussen vaste aanstelling en een tijdelijke aanstelling. Want if you go in dienst binnen een jaar of zo, dan is een tijdelijke aanstelling. En bij goedvinding van prestaties lijkt vast aan horen dat je in vaste aanstelling. Dan mag je aansteller zijn. Maar een groep van nog 50 mensen moet nog worden gescreend voor het proces door die machine gaan. En dat eerste kwartaal voor 2018, dan komt het zeker in orde. Tapadek. En je hoort het voor het programma aanvangt voor groente, plantjes en zaden. Je weet al waar toch zo 2,50 euro de zaak die veel meer biedt of niet meer biedt dan zijn naam doet vermoeden zo. Maar in een heer agrarisch winter zei why no de dat we kies in een weekend die 13 en 14 oktober een agrarische beurs in Saramaka. En dat na inleg plus uitleg leg wel eens als ik ontdek over alle de variëteiten voor de rijstrassen zijn mij ontwikkeld, zijn mij chako nieuw, alle nieuwe technologie in een plantenwereld staan van je kan verbouwen moro snel en ook toen je kiest moro informatie over de ponikie, soort ponikie na hydroponics na aquaponics, we bedoel zo is op tak mee na jongponics, kan ponics je helemaal, maar desondanks miserif en Dorothy voor de laatste informatie en noemenswaardigheden die er kunnen worden bijgefluisterd. Want LVV in samenwerking met een federatie van Surinaamse agrariërs, ook toen een landbouwvleugel voor de Verenigde Herkauwers, vier hoopjes, VHP mee bedoelen. En orga, een bijzondere dag dat de agrariërs voor de man kan collega tekening en volvoer hoe die laatste honden gewikkeld ik bedoel. Zijn de laatste ontwikkelingen dat in agrocultuur. Zo, je leest tekening en volvoer. Im gebereken dat een federatie van Surinaamse agrariërs gebereken dat de mij bundel alle deskundigheid aan de deskundigheid if I go over char agroeikong in een agrosector in Suriname, want je weet in een gedachte voor een voedselschuur naar een prana voedsel, want in vergelijking naar de
economische mogelijkheden. Like bijvoorbeeld mijnbouw naar een industrie dat im geberekend taki. Soms kan er al te veel bauxiet zijn, maar er is nooit te veel rijst, want je moet elke dag eten. Je kan kibbedelik van jou kibera bauxiet, dat nu je hebt te veel bauxiet, dat bewaar je deze bauxiet. Nee, je moet elke dag eten. Doordat nou een verbruik sani, dat een behoorlijke markt die altijd aanwezig om de wereld te kunnen voeden. Daarom de man betak over een voedselschuur. Zo, men voorkomt dat bij een voedselduur, refilisa tekening en volvoer. A bedoeling, eigenlijk dat desma in aten voor askeri die tijd. Ik kom tien zo creatief, want dan gewoon tien aquaponics setup en tegenwoordig gelukkig jaren. Alice, ik kan vinden, alle de staan de netpot, de clay corals. Jongen, ik gebruik het zo actief. Zo, dan nou de amore makkelijk om op je eigen achtererf gewoon je eigen set te kunnen hebben. Waar je aquaponics doet, je hebt je tilapia's daar een paar kwikwies, is heb je toch ingeval illustreren of een tilapia is het precies. Nee, na reality we taxa, dan kom je momenteel. Dat na sa federatie voor Surinaamse agrariërs eigenlijk op tot doel voor tja in attentie wat mogelijkheid gidesma voor kan besparen tap je uitgaven door eigen productie. Pran wam chisani in elkaar op zomaar een bigi jari, een bigi bakajari, in elkaar op zomaar een pis naar je bakajari. Ja, op het achtererf bedoel ik. Dat je ne pran nexi nee, je vermoorza bakajari zomaar nee. En in een beurs die dat verschillende mogelijkheden worden geïnformeerd over sang je kan doen nanga je bakajari. Ik bedoel het achtererf om te planten en het productief om te zetten, zodat je kan besparen. Dat je uitgaven en nyang je groente uit je eigen tuin. Van de grond naar de mond. Ecologisch bekeken. En dan met baar alle de man naar de verschillende radiator servicebedrijven. Want im gewerkt taki is naar doorsteekzaken toch. Want bijna kan je de EBS, ik bedoel niet de elite boeven van Suriname hoor, niet het energiebedrijf Suriname zien als een verstopte radiator. Want long time ago, dat ben lezing in Akranti, taki stel, nee aan een stel, want berekening ben ik precies, dat EBS op ongeveer 1300 zoveel werknemers. Maar uit een studie dat de man bij Sabrina dat de man kan de efficiënt met 700 man afgetrokken. Dan hebben ze 600 man te veel. Dus als ze op dan moet de EBS worden doorgestoken als een verstopte radiator. Zo. Je leest dat tekening en volvoer. Maar in Akade. Voor een doorlichting voor EBS, dan binnenkort de eindrapport ik kom te wanen voor een doorlichting, zodat ik morgen overzicht kan de over zijn gebeur precies naar wat de te nemen stappen zullen zijn. Zo. De regering krijgt morgen dus bijna een verjaardagscadeau van de hele meneer van de tweede keer nog. Ja, natuurlijk, dat bedoel vrede. Ja, natuurlijk. Ja, werkelijk Arkino. De regering krijgt dus vandaag de stukken het officieel rapport met daarin een verslag over het reilen en zeilen naar de adviezen committee van EBS City Center Bundesliga dat NASA minister Gilmore Boefdra, nee, een minister Financiën heeft bevestigd dat werkelijk het is zover daar bij de EBS. Zo, wel een soort bedrijf. Het Amerikaans bedrijf Jacobs Consultancy sa staatsolie sa ook te doen aan doorlichting naar staatsolie. Naar de man dat ik doe aan doorlichting naar NVEBS. Voor sa precies o efficiënt een bedrijf draai. En dat alles aan dat je walkathon te voet. Ecologisch bekeken. And he's back. The elephant president is back. Baka die allemaal kwam een Chinese tour door China. Dan man kon uit verre landen makokketje. Voor kon leg wel eens precies dat wachtie. Check, CN begereken zijn gebeur. Ja, in Sernang pick-up industrie op een beetje een hoger tempo. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Naar zeggen voor een elephant president. Dan in een bezoek aan China. Als je een boombiggie fabriek. Zij met om mijn zonnepampa uit. Zij met om mijn zonnepanelen. Waardoor eigenlijk binnenland naftin koko lampu nooit moro. Want is dekba ube hara jeng naka Belgi bing. Tak des madape na
Jou, kaya pati, nanga abenastong, Dena Dungru, wegens a olifant, die a generator no Dorothy, Dekke Willem zingt. Daarmee bedoel ik, doordat er geen benzine is geleverd voor de generatoren, zijn bepaalde van de leerkrachten daar nog steeds in het donker. En dat is a 11 president. Chandrika Persat Santokhi, go China Eastern, die aman go in verre landen China, amashi wan boom biggie fabriek, ze et taekwondo a optie, voor city center, zonnepaneel, en toen aman tak stel dat we die hele fabriek naar hier brengen. Zo, dus wakti, was sneesfabriek. Ze maken zonnepanelen hier in Suriname. Wakti. Dus de heer binnenland, no de afhankelijk moro, voor gewoon a olifant, samus Dorothy, a generator. Maar zolang ik a zo'n tak smile voor de camera, you up energie, dan geberekend dat de a probleem, kon de ik van damaru na rot me besingen toch, make me los you up, de ade opgelost zo. Ook toe, neem een taxibedrijf over a agrarische sector. Want nou als schijn, is het een schijn? Als schijn kotti of als kot toemsi fijn, want ube actie a RO minister die kan, dat van zang en gebeurt eigenlijk in a binnenland ten aanzien voor a agrarische sector. Want nu a politiek ook toe, big horen bezig, waar de arkisie, luister en begrijp. Minister die kan taxibedrijf, taki, om de ontwikkelingen om de kleinlandbouw daar aan te gaan pakken. Want naar zeggen voor Chandrika Persat Santokhi, dat de mango en bij alla pinda en a pindakba. Is die zo snel a pindakba. En mij bemoedigt a lokale bevolking om meer te verbouwen dan voor eigen gebruik. Want naar zeggen voor minister die kan ook toe asambengo van grond naar de mond. Dus je plant wat je precies nodig hebt. Maar no im goluku andere monden op andere gronden wat zij graag willen kopen. En dan moet je precies dat planten toch. Dus je plant dan voor de mond. Naar zeggen voor A11 president Chandrika Persat Santokhi. Dat de man moet go experimenteren naar een niet traditionele gewassen. Zodat man kan verbouwen op grote schaal. Niet op een schaaltje, maar op grote schaal. Dus boom voor hectare boom beetje grofing. Dan de man kan verwerking. Want in China, landje ver vandaan, makokotje. Wat heeft hij meegebracht? Kennis en een mango chizan. En ze hebben toch zien doen, laat doen. Dus ze werd hier ook komen doen. Jongen, je bribator, jongen. Dat de man kan go rokomoro. Tap a voedselconservering. Want de allemaal kan jamble. Allemaal kan pot voedsel in a blik. En dat hem geberekend dat de de ingeblikte voeding geconserveerd heeft. Lezatekening en volvo. Zo. Tapadek. En even geberekend taki niet te lang terug. Dat ubeyere tak na Carla Thomas betekent toch no time to lose, no time to lose. I got no time. Dat nasa start swing adin, we bedoel a waarnemend president besingi de man van de vakbond. Van de vakbond, want amantak de regering heeft geen tijd. Wel plotseling is er nu volgens mij wel tijd gemaakt. Want im gebereken, tak a waarnemend president, tak amawan tak tierboys, haar fijn nanga meneer Wilgo zonder masker. Valis is op zomaar me bedoeld toch. De voorzitter van de bond van de voorzitter van de bond van leraren en de Alsia zuiver. Over zijn gebeurt precies in een schending voor de grondrechten en de vakbondsrechten voor de leerkrachten in Adori. Dus amatak nee, hoor Kala Thomas Poco even. There's no time to lose, but there's time to use. Zo, dus dan amatak de mabif gebruik a tijd, bewijs. En dadelijk na weekend. Ja, weekendje rekken en je strekken. Na Samson en gelden giu. Gebruik a tijd bewijs. Relax. Be safe. Look hoe je refi. En teken chill. Want die zie. Ben de a decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen. Eenvoudig, gezellig gezegd, in je AG-programma. Tapadek.